probeer te kalmeren, maar... Het is goed, Herman. Het zal wel gaan, hoor. Ken ze. Ja, ik weet, ik ken uw stil. Ken ze allemaal individueel. Voilà. Oké, dames en heren en beste vrienden. De kiezers van ons land die hebben vandaag een nieuw parlement gekozen. En de uitslag van deze verkiezingen zijn duidelijk. De kiezer heeft gestemd voor een andere meerderheid dan degene die het land de afgelopen 8 jaar heeft bestuurd. I'm very happy. It's a feeling of happiness, but also of responsibility. I think we have a very large victory tonight. I promised my party in 2003 to work very hard to make some strategic options. I asked them to allow me to do that, and I promised to win 3 times in a row. And so this evening, I think it's the 3rd victory since 2003. We win all the elections, so it's a kind of feeling that the work is done and that I've done my job. Zeker, heel, heel leuk, heel leuk. Maar ik sta niet zonder bedoeling met een Vlaamse Leeuw te zwaaien. Want nu komt het pas. Nu gaan we zien of dat we inderdaad Vlaanderen op de kaart kunnen zetten. Dankzij N-VA heeft CD&V een grote overwinning kunnen boeken. En ik hoop dat de termen nu gewoord gestand houdt en een serieuze stap wordt gezet naar een Vlaamse onafhankelijkheid. Dat het nog beter is dan met de peilingen. We wisten het wel, we hadden het aanvoelen dat het eigenlijk vrij goed zou zijn. Maar tussen aanvoelen en realiteit is dit toch een groot verschil. En op zo'n avond gelijk, dat kan uw geluk daar niet meer op natuurlijk. Succes is verzekerd.